Voor Hendrik, met name voor Hendrik, gold dat hij heeft een bedrijf en dat draait heel goed. Alleen daar is hij niet de hele dag mee bezig. Die andere helft van de dag was hij vroeger altijd bezig met de gemeenteraad. Dus hij zocht een nieuwe invulling voor de uren die hij iedere dag over had. Je kunt het ook een nieuwe uitdaging noemen. En na een lange speurtocht werd dat dit. En dit is wat altijd herbergt de Parel in Jestermarwie. Hendrik en Denise zullen hier het in en oor aanpassen, zei ik de namen. Van nu aan heet het Breedzicht. Geen restaurant meer, maar het terras bloot er wel. Want daar wie uit het dorp wij een soort vraag naar. Dat waren we oorspronkelijk niet echt van plan. Maar we doen het nu toch. En we voelen het nu ook. Hè. Je moet eerst ergens zijn voordat je voelt waar je eigenlijk terechtgekomen bent. Dat nou correct dit paan op haar een paard komen is, viel het benammen voor Hendrik als hij het zou wezen matten. Mijn paker Hendrik, die had een schildersbedrijf op het Heegzoon, dat is vlakbij Jestermar. Die is weliswaar 50 jaar geleden overleden. Maar mijn vader heeft hier nog op school gezeten. Ik heb ook al een aantal mensen ontmoet die ook rond de 80, 85 zijn, die met hem in de klas hebben gezeten. En toen ik zelf een klein jongetje was, dus 50 jaar geleden, was ik 8, 9 jaar, ging ik altijd bij mijn oma logeren hier in Jestermar, die woonde in Hasterpaard. En dan speelde ik hier met jongetjes op het breed. Nou ja, toen natuurlijk nog niet weten dat hier ooit een hotel te koop zou staan. Dat hier de familie vandaan komt is overigens strikt toeval, maar het maakt het wel een beetje bijzonder. De komende tijd zal er een vergaderruimte bij komen, 2 extra kamers en er zal het nederige schilderen worden. We gaan natuurlijk dit niet pimpelpaars schilderen. Het moet wel een dorpscafé blijven. Maar je hebt ook nog wel andere klassieke kroegkleuren. Eén daarvan is bijvoorbeeld olijfgroen. We hebben nu de gedachte dat alles wat hier nu donkerbruin is, dat wordt olijfgroen. Er wordt andere verlichting ingebracht, zodat het licht het is nu allemaal geel, het licht, zodat het witter wordt. Wat werken met spiegels, zodat licht wat ergens is weerspiegeld wordt en weer terugkomt via die spiegel, zodat met name de achterkant, die aarde donker is, dat je die met allerlei verlichtingstrucjes gewoon ook betrekt bij de grote ruimte. Het is nu eigenlijk een donker hol waar een beer zijn winterslaap kan gaan houden. Dus tenminste, zo vind ik dat.